verspreken ook van hoe het PLT, Parkstad Limburg Theaters in Kerkroo. En hij is dit ganse weekend is de jubileumrevue Oasis Kerkroo aan de gang. En dat is de revue bij gelegenheid van het 8 keer 11-jarig bestaan van de Kerkruiser Vastelovensverein. En hij gebeurt dus van alles in het geweld überhaupt van dat jubileum 8 keer 11 in Kerkroo, waar het ganse seizoen van bol staat. We gaan eens huren en kijken wat zich hij allemaal deed. Kerkroo Laf. De twee regisseurs van Oasis Kerkroo, Arno Dekkers natuurlijk en Wiel Dederen, ja, kan ze zeggen, ook natuurlijk, want toen bent natuurlijk ook, de huis ook bij het meubilair van het amateurtoneel in Parkstad. Ja, langzaam ja, bij het streektheater, huur we bij het meubilair, ja. Die koor werd niet met zo gepast, maar vuur wel nog. Hey, nou, dit is natuurlijk wel weer een gigaproject. Volgens mij een beetje geïnspireerd op wat er eerder al eens in Heerlen had gedaan. Ja, ik zag dat niet hier. Maar we hadden natuurlijk Winkbullenrevue, dat hebben 4-2 nog samen gepresenteerd. Dus dat waren wel geweldige zitten. En uiteindelijk hebben we ooit de Kerkroo ook in het kader van 90 jaar Philomena, de harmonie van Zwemen, hebben we ook een soort musical gehad, ook met zang en dans. En uiteindelijk, wie 88 jaar was van de Vastelovensverein van Kerkroo, dat onkunstelt er bouwt niet aan dit in de geschiedenis te laten passeren. Ja, ondertussen huurde de band die deed gewoon nog verzoeknummertjes. Wanneer er straks in de zaal zit, moet dat maar gewoon eens proberen. Du bent vooral ook spelen, maar je bent ook geroutineerd als regisseur. Niet echt geroutineerd. Verhand je ons best door, ja. Allebei. Nou ja, en de dags, dat is misschien de volgende stap in mijn carrière. Ik wil me dat nog eens beter aanleren. Dat zou ze dan kennen zeggen. Aan het einde van de carrière kan het er nog regisseur werden. Ja, maar samen van 2 jaar te genieten, je moet. Met ideeën. Ja, dus is dit het resultaat geworden. Hey, en daar had er lang aan gebasteld. Tegen de tijd dat de lu dit zien, is het al verleden tijd, is het al historie. Maar wat had de lu van Kerkroo en omgeving, wat had ze geboren gekregen deze dag? Zang, theater, dans, een compleet beeld van, van vergaande glorie. Het zelfs aan je durft, Frits, om de parodisten van de Globetrotters op de bühne te laten spelen. En dat, gisteren had die, dus de première, had die giga-applaus krijgen. Het was optreden van 7 minuten, maar die jongen houden zelf waren van slag af. Die dachten dat 4 Kerkroo zo applaus kreeg. En dat fenomenaal. Ik neem maar dat ze stief is van de nerven voor de tweede uitvoering. En morgen nog in de ganse... Het is natuurlijk allemaal redelijk spannend. Zo, want de eerste was jod. En de tweede moet ze allemaal een beetje voorzichtig zien. Dat ik denk zo, dat je er enthousiast, het is jod. Het is allemaal een beetje moeilijk avond. Allemaal de tweede voorstelling. Dat is allemaal zo. Ja. Nou ja, ik denk dat dat wel gaat vloepen. Absoluut. En ik zou zeggen, los ze voor zingen. Eindelijk Kerkroo in plaats van hier. Hey, succes jongen. Hartstikke leuk. Hand hij van de spelers uit Oasis en dat is er Mustafa. Mustafa, wat hast u voor een rol in het verhaal?
Ja, ik ben in dit prachtig verhaal van het jubileum 8x11 door Jerry. Ik ben op buurman van familie Lustighuizen. Met mijn vrouw Fien natuurlijk zijn we zeer blij dat vuur continu, ook met Lustra, met huren, wie het fest bij familie Lustighuizen ieder jaar weer een plaatsvindt. Ja. Dus dat is gewoon een fantastisch uitgangspunt. En onze rol zal er natuurlijk ook wel jou zien om te kijken. Niet alleen maar van de 8x11 van 1936 bis nu. Vooral natuurlijk omdat mijn ouderen ook een van de gastarbeiders worden die wat dan hier aankomen in de jaren 70. En zo wie daarna ook, of de hoofdnaar ook gezegd had van het fest is voor Gedderingen. Of ze nu kleur had, of ze uit Marrakesh kunnen, of ze nu wat dan nog. Kerkro brandt de lamp en daarom ben ik ook zo trots dat ik met darf spelen bij Oyasis Kerkro. Geweldig, Mustafa. Maar dan was je nog prins geweest, zag ze door. Ja, ik ben nog stadsprins geweest in Marrakesh, ja. Maar dan zie je toch wel dat er toch wel waarom het verschillen zijn. Hij had de prins 3 dagen te zeggen, bij mij is dat gewoon een Jans jaar. Dus dat is, daar ben ik gewoon, daar zult dan er iets. En dan had ze maar goed op toch weer. Dan had ze maar goed op toch weer. En we hadden immer prachtig weer, ja, tussen de 20 en 35 graden. Dus ja, maar wel even nog meer. Laat gaan. Dankjewel, dankjewel. En misschien een prachtig uitgangspunt ook om met te gaan met de dagelijkse situatie in de wereld. Ja, de Trump had zich eigen coin, Maastricht had een Schenk-coin en ik had een Joep-coin. En daar investeer ik in. Dankjewel. Hey, schöne avond en veel succes. Adieu. Alaaf. Nou ja, het is natuurlijk Kerkro wat de klok sleet. Af en toe zie je een winkel ertussen doorlopen. Misschien zo nog wel een vanger verloren van Schaasberg. Maar Sharon, hey, dat is dus helemaal niet uit Parkstad, dat is van Gulpen. Wie kent zo dich handhaven? Ja, ik probeer ze eigenlijk hier een normaal dialect aan te leren. Het voordeel is, door ik mich verstond de lui mich wel. Dus dat maakt het wel het verschil. Nee, even alle gekken op een stokje. Het schöne is natuurlijk, we kallen plat en we verstaan ons alle nu onderheen. Je krijgen ze eigen dialect. Ja, ja. Zo hoor ik het geer. Want daar was het hartstikke druk, hè. Nu met Oyasis. Angerwerk zit ze in Heerlen met de VOD. Ja. Dus ja, dat is fulltime carnavalist nu. Eigenlijk wel, hè. Ja. Wij verdoen alleen maar dingen in het leven wat we leuk vinden. Dus, en nu zit het vol in de carnaval. Oké, kijk hem erbij lachen. Dankjewel, Sharon. Werk ze. Dankjewel. Ik was dus in het Vastelovensmuseum en dan had ik op de beelden gezien dat de eerste prins, dat was prins Johan de Eerste. Johan de Eerste, wat een naam voor een prins. Maar je had zeggen dat hij een dikke eer voor die huis. Nou ja, de huizen ook best toch Friese verhalen kunnen lossen doen. Wanneer een kerkroog het gebeurt op theatergebied, dan kent ze zich al van tevoren een beetje uittekenen weer door ongeveer alle nu bij zal zien. Onder andere Esther en Nicole. Dus ze zijn er. Geen verrassing, dames. Ja, wist ik niet of dat geen verrassing is. We vinden het niet wel leuk. Ja, heel erg leuk om mee te doen, ja. Ja. Nou ja, er zou zwaar beledigd zijn wanneer er net gevraagd wordt. 8x11 Kerkruidse Vastelovensverein. Nee, dat is niet waar. Nee. Vergunnen dat niet te reggen. Maar we vinden het wel bijzonder leuk dat je Ja, hier hoort toch hij erbij. Had er een dragende grote rol of viel dat wat met? Nee, iedereen had een grote rol. Precies. Vooral niet zoveel tekst, maar we zitten wel op de buurtjansavond. Dus ja, vooral die grote spaas ook wel even. Met de vingermeester en nu maar op. Ja. En lachen kinderen goed, is dat door met 2 vingers in de naast? Ja, dat gaat vanzelf. Ja. Dus Angerweg de knippen bloemavond best gewoon nog vol in vorm? Ja, dan ben ik er ook, ja. Dan ben ik hoofdig vol in vorm nog, ja. Ben ik nog stemhanden. Nou, dit weekend, ja. En Nicole, wat is het volgende project naar dit hoogtepunt? Dan Jumfer samen met Streektheater en Volkstoneel het stuk Fusie Jumfer spelen in de mei en juni. In het theater in Kerkro en in Heerlen. Een co-productie. Kaarten zijn dat ze krijgen. Ja, zijn dat ze krijgen via plt.nl. De grootstedelijke gedachte, ik sta er maar. In Kerkro. Ja. Dank je, dames. Alsjeblieft, ja, je dat. Die 3 heren, die komen uit Heerlen.
En die had hij gisteravond al met hun act de vogel afgeschoten bij Oyasis Kerkroor. En dat is met hun persiflage, parodie van de Globetrotters. Het ooit zeer beroemde heerlijke trio. En in feite, heren, hadden dat al eens in heerlijke door. En hadden de act nu nog een beetje afgestupt of nog gecompleteerd, Rob Dijks? Ja, nou nee, we hadden op een gegeven moment een keuze gemaakt van uit al die nummers die de Globetrotters hadden natuurlijk. Maar we waren gebonden wel aan een x aantal minuten, dus want, ten opzichte van hele toen dat die het hadden behoorlijk moeten strepen. Ja. Ja. Die zit ook, daar had ik het even over Rob en Peter, dat kent ze ook wel als duo V en D, en van Steuntje Kniepa en van Streektheater. Maar die zit ook echt allewiel gans in de amateurtoneelweld. Ja, zo'n beetje wel. We zijn allebei bestuurslid van Streektheater en dat slokt behoorlijk het tijd op. En zo kiezen natuurlijk ook heel veel zicht op wat zich in dat wereldje allemaal afspeelt. Vuur en Henger de Godding. Ja, want dit soort projecten die je hebt daar kijken op, dat gaat niet van de link. Daar moesten we wel even zorgen. Ja, dit is een project van de Stichting Cultuurbevordering Parkstad. Die deed de ganse productie op verzoek van de KVV. En dat betekent inderdaad alles, van de casting tot de kaartverkoop, het samenwerken met PLT, decor, ja, alle facetten die daarbij in de hoog komen kijken. Dat pakt die stichting op, ja. Hey, en Peter Paas natuurlijk, ook gekend carnavalist, ex-official, mag ik dat zo zeggen, maar tegenwoordig carrière maken als slagerzanger. Ja, mag ze zeggen. Ja, samen met, ook met Rob, maar met Rob Ladenois. Dus dat is wel een beetje af en toe een beetje verwarrend. Rob en Peter. Maar ja, leuk om inderdaad het eens een keer op een andere manier te doen dan achter de draaitafels. Ja. Wie is dat eigenlijk om die Globetrotters liedjes te zingen? Want dat wordt nogal heel erg fijn besnaard en zo. En wie gaat dat qua stem en zo? Gaat dat gemakkelijk of lastig? Ja, ik denk dat het een kwestie is van inderdaad toch flink proeven, flink oefenen. Ja, en we hebben eigenlijk jarenlang, ik denk een jaar of 10, 11, 12 op de bühne gestaan als die doen. En daar hebben we natuurlijk ook heel veel samen gezongen. Dus verzint eerlijk wel, een beetje, de stemmen zijn op elkaar afgestemd. Maar het huurt zich inderdaad wel eens een keer het makkelijk aan wat die Globetrotters zongen. Maar het is toch best pittig hier. Want er zijn stukken bij, die werden 3-stemmig gezongen. En ja, ik moet eerlijk zeggen, ik denk dat ons dat wel redelijk goed afgeeft, ja. Gelukkig. Ja. Soms is het veerstummig. Ja. En dan missen we wat. Ja, dat kunt ze in het tekort. Nou ja, daar has mijn telefoonnummer dus. Ja. Rob, toen was het laatste hartstikke leuk om dit te doen, maar daar has voor de rest nog best wel veel akkefietjes in de vasteloven, toch? Ja, ik ga er wel genoeg te doen. Ofschoon natuurlijk maar het minder weer dan vroeger. Maar ja, zoals vanavond ook eens een beetje opsplitsen. Dadelijk veerdig dan gewoon gauw naar Van der Valk voor de prinsenreceptie van de Eekhuren. Maar ja, zolang we nog bezig kunnen blijven, proberen we dat op een leuke manier te doen. Geedig lukken. Dankjewel. Veel succes straks. Dankjewel. Kalle heeft met de hoogste autoriteit van de Kerkelijke Vastelovensverein zijn hoogheid, Prins Casper I en met de president Walter Sterk. Heren, het is jubileum 8x11. Casper, du bent fris uitgeroepen, stadsprins van Kerkroor in de kou. Hij werd de mensen ordentlich gestoord. Wie beveelt het? Ja, het is nu echt goed, moet ik zeggen. We worden bij een echt wennen. En natuurlijk Jans veel spanning.
Maar wie langer het duurt, wie meer genezen ben. Echt waar, dat is gewoon echt schön. En dankbaar natuurlijk. Ja. Hey, en wie deed ze dat nu morgen? Moest ze voetballen met Chevy met? Ja, Chevy met is even op een laag pitje. Dat moet maar even zo. Ja, en ze kennen de punten aan, is goed gebroken geloof ik. Ja, het is net zo goed, maar dat is voor een andere keer hoor. Nou, de vastelovend geeft ze er volle bak erin. Walter Sterk, president van de Kerkhuizer Vastelovensvereniging. Dit is net het eerste jubileum was ze als president met Max. Nee, klopt. 7 keer 11 word ik ook al president. 6 keer 11 word ik wel al mitglied van de Raad van 11. Maar toen wordt er Bert van der Weijer nog iets te maken. Dus het is mijn tweede jubileum, het 6e jaar. Ja. Hey, en ja, goed, Oasis, een prachtige revue, een prachtige show en een prachtige accommodatie. De Hub, dat houdt er 11 jaar geleden nog net, denk ik. Hè. Dit is het pronkstuk van het jubileum. Ik denk dat ze het zo durven nemen. 8 keer 11, de commissie is enorm bedrijvig geweest, had enorm veel projecten opgepakt. Maar Oasis Kerkro is toch wel het schoonste voor brengen dit verkeer op de bühne. Vooral gisteren de première. Vanavond, zaterdagochtend is natuurlijk een Nederlandse schöne avond en morgen zondag. Aanvankelijk wordt eng vuurstelling voorzien. Maar het is zo'n groot succes. Dus we zullen nu morgenmiddag en morgenavond ook wel mee. Voorzien hem zelf voor veel. En dat is geweldig. Ja. Kasper, ten slotte, ja, dit is dan één groot onderdeel van het jubileum. En daarna kunt de ganse rij nog, hè? Het Jallabal, de empvang, Jalla Sitzung, Verdonnerstag Sitzung. Krijg je dat allemaal geregeld? Natuurlijk. Vasteloven al 27 jaar aan het vieren was, dus dat kan er wel bij. Ja, zeker. Hey, heel veel spas en plezier en alaaf Kerkro. Alaaf. En van Heere zit, jonge Gunami. En het van Limburg zit, jonge Gunami. En ergens in het moederland, en het zit van Nederland. Jonge Gunami, de Gunami, de Gunami. Jonge Gunami, de Gunami, de Gunami. Jos Toussaint is voorzitter van de jubileumscommissie. En Jos, dat wil betekenen dat je het afgelopen jaar pakweg de heng vol has gehad. Ja, we zijn met een schoon commissie moet ik zeggen. Dus ik doe dat niet alleen. We zijn met 10 mannen en dames ongeveer 2 jaar aan het organiseren weer. En dit wat we nu lossen hier als resultaat op de bühne gebracht. En daar is Oasis één onderdeel van. Voor een Kerkrootje jonge, talentvolle kunstenaar gevonden. Die had een fantastisch beeldje gemaakt. We hadden beerlossen brouwen op Rolduc. Dat hadden we met een fantastisch mooi glas verkocht. We hadden een ongelooflijke chique Sitzung op Verdonnerstag en Jalla Sitzung. Daar is een speciale sluitingsact, sloesact, die in het kader staat van het jubileum. We hadden een mega groot scholenproject, dat moet ik echt zeggen, dat is fantastisch. We hadden alle basisscholen in Kerkro die meedoen, die lesbrieven gaan krijgen, die hamplementjes gemaakt hebben. Van alles en nog het verschillende in diverse klassen die door en met die handeling vuurstelling heen theater gehad, afgelopen middwoch. Dus het is een heel groot project wat we met heel veel mensen doen. En ja, inderdaad, we zijn er met z'n allen 2 jaar mee bezig. En het laatste jaar natuurlijk heel intensief. Ja, wat ik nog ergens zoog of huurde of loos, wat me erg aansprook, dat was een project wat ze bis aan doen over wieveel sprachen, wieveel talen, wieveel dialecten enzovoorts in Kerkro gesproken werd. Stemt, in Kerkro moet me even ten goede houden of het er nu 43 of 47 zijn, ik wist het niet meer. Nou, verschillende nationaliteiten. En we pakken dat hij op met de dialectvereinen. En hij in de hub
werd door heel veel aandacht besteed aan die mensen, ook allemaal van die verschillende nationaliteiten, om die spraak, die Kerkgrootse spraak kenbaar te maken en die lu zo ook mee te integreren in het Kerkgroot. Ja, heel schön. Ja, dank je. Ja. De beste vrije met wie het allemaal loopt? Ja, zeker, voor zo'n heel tevreden. Voor hij gisteravond een première voorstelling gehad. Dat was gewoon fantastisch. De luhand hier nog, het was richtig om te lachen, voor hand met je zongen, voor hand je schoenkeld, voor hand richtig Spaß gehad met z'n allen. Dat had ik ook aan de reacties allemaal gehoord. En ik denk vanochtend, dan hoor je dat op diezelfde aard en wijze weer. Chic. Chic. Dank je. En proficiat alvast van. Ja, dank je wel. Hè. Op naar de 9 keer 11 jaar. Ja, doe het nog even, maar de beste nog helemaal erbij. Hè. Ja, stemt.